We gaan vandaag een kijkje nemen bij Stichting De Melkkan hier in Hulst. Nadia de Loos die kan ons alles vertellen wat de stichting inhoudt, wat ze met de kleding hier doet. Wij gaan het haar vragen. Nadia, dankjewel dat we hier even te gast mogen zijn. Kun jij mij iets meer vertellen met wie je dit hebt opgericht en wat jullie taken zijn? Ik heb dit samen met Karen opgericht in 2013. En wij helpen mensen aan en onder de armoede. Dus mensen die in de bijstand zitten, mensen in schuldsanering, ouderen. En die helpen wij dus met kleding en met voeding. Okay. En de Melkkan, dat is een stichting? Ja, dat klopt. Ja. Dus dat is geen geld, geen winstbelang? Nee, wij zijn een non-profit organisatie. Ja, dus. ja. Hoe lang bestaat het al, zei je net? Wij zijn in 2013 zijn wij gestart vanuit thuis. Ja, een tijdje geleden daar zaten jullie in de Tabakstraat in Hulst. Ja, dat klopt. Maar die locatie moest weg? Of? Ja, wij kregen voor de zomertour dat wij er allemaal uit moesten. En dan heeft iemand van het bestuur, iemand kende vanuit de Watergie zo. En dan hebben wij dus deze locatie gekregen. Dus super blij mee. Het is echt een mooie locatie. Ja, achter het waterklooster. Ja. Wat doet de Melkkan dan precies? En waar staan jullie dan zo voor? Je zei het al een beetje. Wij staan dus voor mensen die in de schuldsanering zitten. Ouderen die zullen aanmelden. Dat is niet meer zo, dat is het heel moeilijk hebben eigenlijk om rond te komen. Wij hebben dus een voedingwinkeltje waar dus onze gezinnen boodschap kunnen kopen voor een kleine prijs. Wij hebben ook een kledingwinkel waar ze dus gratis kleding kunnen krijgen. Dus dat is eigenlijk de meest basisbehoeften die eigenlijk de mensen nodig hebben. Ja. Hebben jullie samenwerkingsverband met bijvoorbeeld de gemeenten of ondernemers? Meestal met de ondernemers. Dus ik ben zo langs de winkels toen gegaan in het begin ook van wie ben ik, wat doe ik en voor wie zijn wij eigenlijk. Dus ik heb verschillende winkels waar wij dus oftewel kleding krijgen, brood of dierenvoeding. Dus. En met de paasdagen van andere winkels, ik mag geen namen noemen misschien, maar krijg de chocola ook. Dus wij worden best wel door de winkels wat ondersteund. Dus, goed gesponsord. Ja. Hoeveel mensen bestaan jullie team en zijn dat allemaal vrijwilligers? Ja, we hebben ik denk 15 vrijwilligers. Dus we hebben dan mensen die hier in ons winkeltje helpen. We hebben sorteerders, we hebben mannen die aan de donateurs helpen met kleding aan te nemen en zo. Dus, Goedemorgen. Hallo. Kijk zeg. Koffiezetapparaat, die konden jullie gebruiken. Hè? Oh, hartstikke bedankt. Veel plezier ermee. Mocht jij soms koffie? Nee, geen tijd. Ik ben Geen volop aan het tijd. verhuizen. In ieder geval, vriendelijk Graag gedaan. hè? Fijne dag nog. Ja, Doei. En dan nog even terug, waar komt die naam nou vandaan, de Melkkan? Wij waren, als wij toen net startten, waren wij hulp aan Hulst. Dat gaf heel veel verwarring met Hulst bij elkaar. Ja. En aangezien dat wij dus veel op rommelmarkten stingen of op kledingbeurzen, hadden wij altijd een Melkkan bij. En daar stinkt dan op melkgeld. En vandaar dachten we op een gegeven moment van, de naam moet veranderd worden. Dus aangezien dat wij altijd met een Melkkan rondgaan, wordt het dus Melkkan. Dus vandaar Stichting De Melkkan. Ah. En dinsdagochtend, dat is hier een inloopochtend. Wat houdt dat in? Dat is alleen voor de donateurs. Dan zijn ze welkom van 9 tot 1. Omdat dat gemakkelijker is. Het is niet te combineren om donateurs en ons gezinnen te samen. Dus vandaar dat we een extra dag doen op dinsdag. En dan heb ik voor iedereen tijd, zowel voor de donateurs als op woensdag voor ons gezinnen. En dinsdag, welke tijd is dat? Is het van 9 tot 1. Kunnen ze hier zulke kleding afgeven. Meestal we doen alleen maar kleding, schoenen, beddengoed, zulke dingen. Niks, geen hardware ook niet meer. En op woensdag komen ons gezinnen dan staan hier zulke kleding kunnen komen halen gratis. En dan boodschappen gaan kunnen halen in het voedingwinkeltje. En welke tijd is dat? En voor ons gezinnen is het van 1 tot 4. Ja. Oké. Hey, en als er hier nou mensen binnenlopen en die willen spulletjes hebben, praten die er met jullie ook over hoe ze in een bepaalde situatie terechtgekomen zijn? Want ik kan mij voorstellen dat sommigen toch een beetje schaamte of die drempel die moeten ze over. Ja, dat klopt. Ja, de drempel is eigenlijk wel heel hoog, dat merken wij ook.
eigenlijk lager als we hulst naar elkaar te gaan. Ja. We gaan altijd bij zo'n persoon in gesprek van hoe komt het en wat is de reden eigenlijk. En op het moment dat we weten van ik zit in schuldsanering of ik zit in bijstand, hoeven wij ook verder niks te weten. Dus, en mensen, de eerste keer komen ze misschien en dan drinken ze hier een bak koffie en dan is eigenlijk als wij woensdag hier zitten, de groep ten eerste hoog. Maar ik wil zeggen, te groot zo van, stel voor dat je tussen de 4 muren zit en je bent altijd alleen geweest, komt er ineens, zit je hier misschien met 10 mensen en dan komt er heel veel opeens op je af. En dat komt langzaamaan, begint dat te groeien en dan op een gegeven moment blijven ze wel langer. En dan denken ze van, God vindt het wel leuk, hebben jullie geen vrijwilligers nodig, dat krijg je dan ook te horen. Ja. En dan zo komen ze eigenlijk toch een beetje weer terug onder de mensen. Dus dat is eigenlijk ons doel eigenlijk wel, om de mensen een beetje hier aan tafel te krijgen, met gesprekken met elkaar te gaan. We hebben wel eens, nu merken we mensen die zeggen van, ik heb bijvoorbeeld problemen met een bewindvoerder, bij wie zit je? Mensen zijn veel opener vanaf dat wij eigenlijk hier op deze locatie zitten, omdat het kleiner is ook. En dat is ook wel fijner. Er zijn ook mensen van allerlei niveaus die aan hier dan komen, en ook niet alleen uit Hulst, maar ook buiten Hulst. Ja, wij hebben alleen gekozen voor de gemeente Hulst. Omdat hoe verder je gaat, is het ook moeilijker om hier te geraken, zowel met de bus als misschien, en ook geen eigen vervoer hebben. Dus vandaar ook eigenlijk alleen de gemeente Hulst. Ja, en ook als ze bijvoorbeeld iemand anders willen, als je uit Hulst komt, dan heb je toch meer instanties van Hulst te maken. Hè? Dat weten jullie dan beter dan dat je buiten de gemeente gaat. Ja, wij kiezen er eigenlijk ook niet voor zo buiten de gemeente eigenlijk te gaan. Van, stel voor als je verder komt en je moet oftewel met de bus komen, dan ben je al een stuk van je budget kwijt. En als je bijvoorbeeld €50 hebt en je moet misschien, ik noem maar iets, €15 betalen aan een bus, dan wil dat zijn dat je €35 nog rond moet komen van je budget. Dus dat is de reden dat wij ook denken dat het beter uit alleen de gemeente Hulst te houden. De kleding is gratis, begrijp ik. Ja. En de voeding, het eten wat de mensen willen hebben, daar moeten ze iets voor bijdragen. Ja, dat klopt. Wij hanteren bijvoorbeeld, we hebben dus een diepvries ook. Daar mogen de mensen €5 kunnen ze uitkiezen. Willen ze dus niks uit de vriezer, dan is het gewoon €15 in het winkeltje. En dat wil dus zeggen bijvoorbeeld een pak koffie, €1. Dat zal te zien zijn de reclames. Wij volgen ook een beetje de reclames. Pak pampers €3, toiletpapier €1. Dus zo mogen ze tot €15 om de 14 dagen bij ons om boodschappen komen. Ik moet het niet zien als de voedselbank. Nee, wij zijn geen voedselbank. Nee. Nee, daar staan we helemaal los van. En hoeveel mensen maken er eigenlijk zo gebruik van jullie diensten? We hebben nu 45 gezinnen, dus dat wil zeggen met kinderen erbij ongeveer 120 personen. Dus die komen om de 14 dagen, dus aangezien dus de groep, het gebouw, de ruimte is nu iets kleiner dan met de vorige ruimte dat wij zaten. Dus wij hanteren dus nu bijvoorbeeld een groep A, en die komt bijvoorbeeld van 1 tot half 3. Een groep B komt bijvoorbeeld van half 3 tot 4. En zo hebben we een C en een D ook. En zo kan iedereen om de 14 dagen dus zijn boodschappen halen. Ja. Zijn er hier ook bepaalde hulpverleners aanwezig? Bijvoorbeeld een psycholoog of iemand die andere raad kan geven voor de spullen? Of dat mensen dus willen praten? Nee. Ja, dat zijn jullie sowieso al Ja, een beetje zelf. Wij hebben die wel gehad toen wij pas starten. Is er iemand bij ons, iemand van maatschappelijk werk is er iets geweest. We hebben ooit een advocaat gehad die had zelf privé zei van ik wil mensen helpen. Ja. Nee, wij hebben nu verder eigenlijk niet iemand die er speciaal ervoor is. Nee. Maar mensen ondersteunen elkaar wel en dat is ook wel heel belangrijk. Ja, en een luisterend oor zo. Ja, dat is ook al heel veel. Hè? Ja. Hoe komen jullie zo aan geld om dit allemaal te bekostigen? Donateurs die dan zelf zeggen van gods, ik hoeft €5 per maand. We hebben nu iemand die voor het budget voor ons zorgt. Sommige organisaties, bedrijven die ook wel eens af en toe geld storten. Of we krijgen kerstpakketten. Of bedrijven die zeggen we zijn eens rondgegaan met de pet. Of we hebben eens kleding rond verzameld. Dus eigenlijk zo, ja. Eigenlijk is het die manier die eigenlijk bij ons is, Freddy, die zorgt eigenlijk voor het budget eigenlijk. Ja. Nou, bij deze een oproep. Donateurs, altijd welkom. Altijd welkom, zeker weten. Ook nog vrijwilligers zoeken? Nou, op het moment hebben we best wel genoeg vrijwilligers. We zitten eigenlijk wel, aangezien we hier dus wel iets kleiner zitten,
hebben wij toch wel ons mensen die dan eigenlijk op de plek die ons eigenlijk moeten zitten. Dus op het moment kan ik geen vrijwilligers gebruiken, zeg maar. Dus heb ik op het moment genoeg. Oké. Ja. Nou, wij gaan zo een rondje doen. We gaan kijken. Ja. Ik wil jou heel veel bedanken. Ook Karin natuurlijk. En ik wil jou heel veel succes wensen hier met alle vrijwilligers. Ja, dat is graag. Ja, ik vind het heel leuk als er op dinsdag ook donateurs komen. En wij zijn, het hoeft niet altijd aan zijn kleding brengen. Het is ook gezellig. Komen ze ook een bakje koffie doen. En dat merken we ook om best al heel veel ouderen. En er is ook behoefte aan dat mensen ook zeggen van, God is hier gezellig. We zitten in de huiskamer. En iedereen, ja, het is heel gemoedelijk nu. En dat is wel heel fijn. Mensen vinden het ook heel warm om hier samen te zijn. Ja, het is hier ook gezellig, hè? En dat is eigenlijk ons doel. Eigenlijk een beetje van ook de ouderen meer naar hier te laten komen. En maak eens een praatje. Ja. En zo de dag is ook een beetje, zo de ochtend is dan ook een beetje voorbij. Ja, dus, dat klopt. Dus iedereen is welkom. Iedereen is welkom. Nou, super. Dankjewel. Jullie ook. Dank je wel.